Het is het seizoen van de... Asperges. We gaan asperges koken in water. We gaan een sausje maken op basis van boter, ei, wat bieslook en ham. Kijk. En eigenlijk is het super makkelijk om eigen sausjes te maken. Tegenwoordig wordt alles natuurlijk kant-en-klaar kort in de winkel, maar ik ben er niet zo van. Nee, gewoon lekker zelf maken is natuurlijk altijd het lekkerste. Dit moet natuurlijk ook gebeuren op de camping. Ja. Dus, als je kinderen hebt, zijn die heel fijn om daarvoor te gebruiken. Zo,